Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Krasnov. Dat is de geheime dienstnaam voor Trump. Wat is er gebeurd? Er is een geheim agent van Rusland. Die is overgelopen naar het westen. En die heeft aangegeven dat eind jaren 80 Trump al geworven is als geheim agent. Trump was toen getrouwd met een Tsjechische. En dat was de aanleiding om hem maar eens naar Moskou te halen. En Trump, ijdel was hij en vond dat allemaal prachtig dat hij zo in de watten gelegd werd. En is daar een agent van de Russen geworden, onder de codenaam Krasnov. Stel je nou voor dat dat waar is. We gaan er even vanuit, het is waar. Zou je dan de acties die Trump doet, zou je die dan kunnen verklaren? En ik denk dat het zo is. Nou, we hebben het al gehad over Oekraïne, daar wil ik het nu niet over hebben. Er is iets nieuws gekomen. Trump wil de troepen die in Duitsland liggen, de 35.000 man sterke leger van de Amerikanen in Duitsland, wil die verplaatsen naar Hongarije. Waarom zou je dat doen? En nou zet ik even die pet op met het idee: we gaan zien dat Trump een agent van de Russen is. Waarom zou je die troepen naar Hongarije halen? Ik denk dat er twee mogelijkheden zijn. De eerste is dat je die troepen daarheen haalt omdat Trump al heeft aangegeven dat hij Groenland wil hebben. Als je de Amerikaanse troepen in Hongarije zet, dan zet je ze al aan de goede kant. Dat klinkt een beetje lullig, maar als Amerika Groenland binnenvalt, dan zal Europa in oorlog komen met de Verenigde Staten. Als je dan je troepen in Hongarije hebt, dan kan je samen met de Russen, de Hongaren en de Wit-Russen, kan je tegen Europa zeggen van: jullie gaan helemaal niks doen, want anders dan vallen we jullie binnen. Dus dat is één mogelijkheid. Dat zou helemaal geen gek idee zijn. En als dank voor het feit dat de Russen dan de Amerikanen helpen, mogen ze Oekraïne hebben. En Moldavië. En Hongarije. En Roemenië. En misschien ook wel, maar dat zullen ze niet, snel de Baltische Staten. En Finland. Dus dat zou één zijn. De andere is, je haalt ze naar Hongarije en stel je nou voor dat die troepen daar zeggen van: ja, maar wij gaan helemaal niet Europa aanvallen, want dat zijn onze vrienden. Dus die Amerikaanse troepen die komen in verzet, die gaan muiten. Ook dan liggen ze op een heel gunstige plek voor Rusland. Want dan kan Rusland zeggen tegen die troepen van: nou, jullie gaan helemaal niet muiten. Want jullie kunnen logistiek gezien helemaal niet aangevoerd worden. Er kunnen helemaal geen nieuwe soldaten of middelen komen. Dus jullie moeten je gewoon overgeven. Dus jullie zeggen wel van: ja, wij willen niet in opstand komen, of wij willen niet tegen Europa optrekken, maar je hebt gewoon geen kans. Want wij houden jullie tegen als Rusland zijnde, want als dank krijgen wij Oekraïne en de rest. Dus die hele stap van Amerikaanse soldaten naar Hongarije, ik zie niet in waar daar een winst in zit. Zeker niet met Hongarije, wat eigenlijk op het punt staat om de EU te verlaten en zich aan te sluiten bij de Russen. Dus ik zie die winst niet. Dat zie ik alleen maar als je dus een agent van de Russen bent en samen met Rusland bekokstooft dat je Groenland wil hebben en Oekraïne aan Rusland wil geven. En dat je samen eigenlijk een alliantie gaat vormen, Rusland en de Verenigde Staten. Dan pas zie je het. En ik vrees dus dat Krasnov daadwerkelijk van plan is om die acties te gaan ondernemen. En ja, dat Krasnov gestuurd wordt door Rusland. Dat Rusland nu het beleid van de Verenigde Staten bepaalt. En het opmerkelijke is dat in de Verenigde Staten heeft de bevolking zich zeer zwaar bewapend. Want wij willen niet dat de overheid ons gaat overheersen. En nou zie je op dit moment dat die overheid aan het verraden is. Dat die echt alles doet wat je niet wil. Dat heel veel mensen ook het idee hebben van: shit, ik heb gekozen voor die man, maar hij doet nu gekke dingen. En dan hebben ze al die wapens en dan komen ze nog steeds niet in opstand. En ja, dat vat ik dus niet. Ooit is er door iemand gezegd, ik weet niet door wie, van: als je het fascisme wil invoeren, als je een dictator wil worden, het eerste wat je moet doen is de armen inpalmen. Dat hebben we gezien in Venezuela. Dat heeft daar ook gewerkt. En als je die armen hebt ingepalmd,
dan ga je de intellectuelen muilkorven. En dat zie je nu ook, want het departement van onderwijs moet worden opgeheven. Die mensen die daarin werken, die worden dan ontslagen of weet ik wat. Hè, wat wil je daarmee doen als je het departement stopt? Hoe moeten die mensen dan nog, de onderwijzers, de professoren, hoe moet die dan nog aan een inkomen komen daar waar ze afhankelijk zijn van? Je hebt natuurlijk privé-universiteiten en scholen, maar alles wat door de overheid geregeld is, wordt dan gewoon platgelegd. Waarom zou je dat willen? Nou, ik zie niet in waarom een Trump dat zou willen als die echt president van Amerika is. Maar als het een geheimagent is van de Russen, dan zie je dat in. Dat Amerika moet zwak gemaakt worden, zodat het eigenlijk geen partij meer is waar Rusland dan echt moeite mee heeft. Dus wat mij betreft is het duidelijk, Trump is Krasnov, Trump is een Russische agent. En alles wat er gebeurt is dus in feite gestuurd door Moskou. Ik denk dat dat bijna niet te weerleggen is. Vond je deze video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit videokanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe.